Welkom studenten van HAVO 4, Umbini studenten aan die HAVO 4. Welkom bij dit filmpje over deel 6, dus niet deel 7, nu begrijp ik het. Partie 6, over gevolgen voor de samenleving van de olieindustrie, part 1, deel 1. Dus we nemen de vragen door, nosta vakna e preguntanan, mite vakna e pregunta, nosta vakna e contestanan. Ja? Y durante el video aquí está durante más o menos 10 minutos. Hoop ik. Niet te speren. Oké. Anyway. Leg in 4 zinnen uit met een betekenisgebruik van de woorden ras, afkomst, economie en aanzien uit wat de gesegmenteerde samenleving, gesegmenteerde maatschappij precies inhield op Curaçao. Zoals de gesegmenteerde samenleving, oftewel, Tanifica e Mescos, gesegmenteerde maatschappij. Dus, wat betekende dat? Nou, een segment was een groep met afkomst, irasa, dat differente, dat anders was dan andere segmenten. Dat is het eerste deel. Dus één segment was een groep met afkomst, ras, dat anders was dan andere segmenten. We zijn nog niet klaar. We moeten meer zinnen hebben. We moeten 4 zinnen hebben. En niet 1. Ja? En je moet betekenisgebruik maken van de woorden en in 4 zinnen. Frase 2. Elk segment deed iets anders binnen de economie van Curaçao en verschilde daardoor ook in aanzien. Dus elke groep deed iets anders binnen de economie van Curaçao en Aruba, maar mainly Curaçao, en verschilde daar ook in aanzien. Een ander woord voor aanzien is status. Otra palabra pa aanzien ta status. Significa in mescos. Het betekent wat je positie is in de samenleving. Dus je status is je positie in de samenleving. In de gesegmenteerde samenleving was er door afkomst, ras en aanzien veel ongelijkheid. Ding is sociedad segmentada. Was er door afkomst, ras en aanzien hopimas desigualdad. Ja, dus papiamentu, dit woord is desigualdad. Ja, als ik het goed heb. En het betekent eigenlijk ongelijkheid. Es que significa ongelijkheid, desigualdad. Ja? Dus deze 4 zinnen moet je hebben. Voor deze vraag krijg je 4 punten. Heb je 1 zin, heb je 1 punt. Heb je 2 zinnen, boting 2 punten aan. En zo aan. En zorg dat je woorden die je niet begrijpt, dat je die opzoekt in een woordenboek. Busca palabra no te comprender pa un diccionario. Dat hoop je important. Vraag 2. Noem 1 voorbeeld van 1 segment dat er aan het begin van de 20e eeuw bijkwam, tabini, naar Curaçao, da siglo XX. Noem 1 voorbeeld, un ejemplo, van 1 segment dat er in de 20e eeuw bijkwam op Curaçao. Je hoeft er maar eentje te noemen, bomester nummer uno. Je kunt noemen Askenazische Joden, die kwamen uit Oost-Europa. Chinezen uit China en Arabieren. Arabieren zijn mensen die komen uit het Midden-Oosten, uit Libanon of uit Syrië of uit Jordanië of uit Saudi-Arabië. Dat zijn allemaal Arabieren, het Midden-Oosten. Pregunta 3. Noem 2 wijken, dos barrios, llama dos barrios, die bij Curaçao, die oorspronkelijk, originaal, bestemd waren, da un meta, tape e groepen dan aquí, van een bepaald segment, die er in de 20e eeuw bij is gekomen. Quanto? Dos barrios. No más, dos barrios. En die kwamen er in de 20e eeuw bij, 2 wijken die bedoeld waren voor een bepaald segment. Ja, daar in meta, daar un grupo of een segment. Voor ejemplo, Emma-stad, dat was bedoeld voor de Europese Nederlanders. En Suffisant was bedoeld voor de Surinamers, die ook gingen werken in de raffinaderij, de Baitrahana raffinaderia. Pregunta 4.
De komst van verschillende groepen immigranten aan het begin van de 20e eeuw was ook gunstig voor de bouwbedrijven op Curaçao. Leg hieronder uit waarom dit zo was. Dus elk segment kreeg een aparte wijk op Curaçao om te wonen. Cada segment recibita hanya un barrio separa na Curaçao Pabiba. Dus elk segment kreeg een aparte wijk op Curaçao om te wonen. En de bouwbedrijven op Curaçao moesten deze wijken bouwen voor de immigranten. Dus de bouwbedrijven op Curaçao moesten deze wijken bouwen voor de immigranten. Ja? En dat was gunstig. Gunstig betekent opbouw, positivo. Ja, het was een voordeel, een betaga, want zo verdienden zij ook geld. Mangtahanya Sheng in Maneraki. Ja? Dus de bouwbedrijven op Curaçao moesten deze wijken bouwen voor de immigranten. En dat was dan ook heel positief. De otro palabra pa positief, ta gunstig. Ta bon, pa bouwbedrijven. Ja? Als je dit woord niet kent, zoek het alsjeblieft even op in een woordenboek. Want het is een moeilijker woord, maar het is wel een belangrijk woord op het niveau van HAVO. Ja? Pregunta 5. Noem het grote nadeel, desventaja, die sociedad segmenta, de gesegmenteerde samenleving. Het nadeel is negatief. En wat van de gesegmenteerde samenleving zoals die op Curaçao bestond. Ja? Dus een nadeel, dat desventaja. En het is negatief. Ja, nadeel is niet goed, tanobong, van de gesegmenteerde sociedad tocante Curaçao. Ding es siglo XIX, y siglo XVIII, y siglo XVII. Ding es tempo colonial. De gesegmenteerde samenleving. Ik kom te staan. Iemand, een hende, die behoorde tot een bepaald segment, voelde zich vooral verbonden met zijn eigen groep. Ta conectaku nan cada grupo. Ja? Dus iemand die zich behoorde tot een bepaald segment, senti nan vooral conectaku nan grupo. Nan grupo proprio. Ja? Dus iemand die behoorde tot een bepaald segment, voelde zich vooral verbonden, conecta, con grupo proprio. Ja, dat is heel belangrijk. En ze voelden zich dus veel minder verbonden met alle andere mensen op het eiland. Dus zij voelden zich dus veel minder verbonden, conecta, con otro grupo nan, otro gente, riba e isla. Ja? Dus zij voelden zich dus veel minder verbonden met andere groepen op het eiland. Dus iemand die behoort tot een bepaald segment voelde zich vooral verbonden met zijn eigen groep. Zij voelden zich dus minder verbonden met alle andere groepen op het eiland. En dat is een groot nadeel. Een nadeel is negatief. Een nadeel tanobong. Betekent een voordeel, tabong. En betekent een nadeel, tanobong. Pregunta 6. Y de laatste pregunta pa pagina aquí. Pregunta 6. Noem één groep immigranten, een grote groep immigranten, die in de 20e eeuw naar Curaçao is gekomen, waar die nog niet is genoemd in de tekst op de vorige pagina. Pagina 7. Nota nombra pa pagina 7, pero está un grupo da vienen naar Curaçao dingen siglo XX. Ja, en één voorbeeld daarvan, een heel grote groep, zijn Portugezen uit Madeira. Dat is een groep die in de 20e eeuw naar Curaçao is gekomen. Het is een grote groep. Ja. Porta 2000 gente, of 3000 gente, of 4000 gente, más o menos, pero está un grupo grande. Dat binnen naar Curaçao dingen siglo XX. Ja, en het is de Portugezen uit Madeira. Ik hoop dat het een heel duidelijk filmpje was.